Hoog bezoek vandaag op de redactie van de Belang van Limburg. Wart Petré won een maand geleden brons op de Olympische Winterspelen. De eerste Limburger die een Olympische medaille won op de Winterspelen. En afgelopen weekend heeft hij dat in Canada nog eens overgedaan op het wereldkampioenschap shorttrack. Wart, welkom op de redactie. Dank u. Proficiat met de prestaties. Dank u, dank u. Hoe is het om eindelijk terug te zijn in Limburg? Want je hebt een paar dolle weken, maanden achter de rug, denk ik. Ja, het is lang geleden dat we nog eens thuis geweest zijn, dus het is echt heel aangenaam om nog eens de stilte en de rust hier op te zoeken en het comfort van thuis te zijn en ja, de streek te kennen. Het voelt wel echt heel leuk om terug thuis te zijn. Ja, want na de medaille op de Spelen ben je eigenlijk niet meer thuis geweest. Nee, we hebben ervoor gekozen om rechtstreeks terug naar Budapest, naar onze trainingssite te gaan, omdat het best kort was tussen het WK en de Spelen in. En het is sowieso best heel moeilijk om je terug te herfocussen naar het WK toe. Dus we hebben ervoor gekozen om zo weinig mogelijk afleidingen te nemen en dan recht naar het WK toe te werken. Even terug naar die finale race. Jij was degene die Chinees voorbij stak en de derde plaats greep. Wat ging er door je heen dan? Ja, we wisten dat die A-finale, dat daar alles mogelijk in is. En we merkten ook van het begin al dat de Chinezen het tempo probeerden te drukken, omdat het echt een druk bezette finale ging zijn en echt op de sprint ging aankomen. En die Canadees voor mij, Felix, die ken ik nog best goed van onze trainingen. En ik zag die Chinees een foutje maken en wegglippen naar buiten. En ik zag Felix aan zijn body language, aan zijn lichaamstaal, dat hij ging springen. En ik wist, het is nu of nooit en ik moet mee. En ik moet gewoon op Felix zijn hielen zitten en dan kan dat misschien goed komen. En ja, dat kwam perfect uit. En je kon Stijn perfect achter Canada afzetten en daarmee kon die Chinees nog perfect afhouden. Want het is ook niet dat we naar de derde plaats gingen en dat het dan allemaal lanterfanten was. Want Stijn moest nog hard aan de bak om die laatste 2 rondjes te doen. En die Chinees effectief af te houden, want dat is ook niet de minste Xiaowang Liu. Dus dat was prachtig om te zien. Ik zeg het overal, ik was al voor de finish was ik al aan het vieren, denk ik. Het laatste rechte eind was ik al zo overwonderend van holy, dat het gebeurd is. En op het moment dat je die Chinees voorbij gaat, dan... Ik heb dat zelf echt niet zo bewust meegemaakt eigenlijk. Dat is een automatisme dat overneemt, omdat ja, ik was zo in vorm, ik was zo fit, ik was zo klaar voor die wedstrijd, mentaal en fysiek. Het is gewoon een automatisme dat overgenomen heeft, dat zijn de dingen waar we op getraind hebben, fouten afstraffen van anderen en die inacties hebben we zo vaak op training al moeten doen in andere omstandigheden. Ik heb daar zelfs niet bij nagedacht of niet bewust bij nagedacht. Het ging gewoon allemaal vanzelf. En ja, dat vind ik gewoon echt prachtig dat allemaal zo samenkomt. Al die jaren training en al die weken van die oefeningen te doen. Dus ja, perfect. Shorttrack is een kleine sport en het vergt veel koppigheid om jarenlang aan die weg te timmeren. Blessures, verhuizen naar Canada, Amerika, Budapest. Maakt die medaille het nu ineens allemaal goed? Dat maakt wel best veel goed, ja. Het is wel heel leuk om dan de kers op de taart te krijgen en een unicum van medaille te krijgen natuurlijk. Het zijn er niet veel in België, laat staan in de winterspelen. Maar het is natuurlijk wel altijd heel zwaar en ik maak ook niet de opofferingen alleen. Er zijn ook mensen achter mij die ook opofferingen moeten maken om dan ook die beloning naar hun toe te laten zien van kijk, het is wel echt gelukt, we hebben er iets moois uitgehaald. Ja, dat maakt wel heel veel goed natuurlijk. Je bent de eerste Limburger, maar je bent ook de eerste topsporter in Defensie die een Olympische medaille wint. Hoe wordt dit in het leger gevierd? Ja, daar kregen we direct heel veel reactie op. We hadden een foto gedeeld aan de ringen, Tineke en ik, voor in onze defensiegroep gewoon te laten zien van kijk jongens, dit is de motivatie, hier doen we het allemaal voor. En bedankt voor alle hulp. En we werden ineens ook geretweet door Theo Franke, door de minister. Dus het was wel duidelijk heel goed ontvangen. Dus dat maakt het ook wel heel leuk en heel grappig dat het door iedereen zo positief ontvangen wordt natuurlijk. Dus wel echt heel leuk. Ja, en komen er nu strepen of sterren bij? Wordt het luitenant Petré vanaf nu? Ik ga het eens moeten navragen, maar ik vrees ervoor, denk ik. Wat nu? Wat brengen de komende weken, jaren voor jou? De komende weken vooral even rust en hard reset, denk ik. Even thuis zijn en even terug bij vrouw en vrienden en familie zijn. Dan terug de fiets op en terug lopen een paar weken en terug echt aan die basisdingen werken. Nog een paar dingetjes voor Defensie doen, een paar activiteiten doen. Maar vooral heel veel bezig blijven en dan horen wat de toekomst voor volgend seizoen gaat brengen. Dat gaat afhangen van heel veel dingen in de wereld. In onze shorttrackwereld gaan er heel veel shifts gebeuren, dus dat wordt daar eventjes op afwachten. Maar vooral fit blijven, gezond blijven en vooral heel gelukkig blijven natuurlijk. Lonkje stiekem naar de volgende Spelen in Frankrijk? Ja, ik kijk daar een klein oogje naar, maar het is nog 4 jaar, het is nog lang, er kan nog veel gebeuren. Dus ik ga het nu wel stap voor stap bekijken natuurlijk. En ik bekijk het nu een beetje jaar voor jaar, denk ik. Ja.
Ja, oké. Proficiat nog. Dank u wel. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.